En dan moest er gespart, eerst zoek ik aan mijn unlimited rounds. Custom-made van die super cloud. Zie dat maakt van mami zo proud. Ook van mami zo proud. Ik zoek die gold in de kistje met banken. Ik zoek een medie gemaakt, dit justice. Als in die super like die wat dan. En dan moest er gespart, eerst zoek ik aan mijn unlimited rounds. Custom-made van die super cloud. Zie dat maakt van mami zo proud. Ook van mami zo proud. Like hulle wil my gedas vir attention. Ek wil my tannie sit in 'n mansion. Hulle almal is sigelo met tantrums. Soek 100 mil aan my banken. Wat vir my huis van 'n goeie hulle princess. Soek 'n biddy en sê my van Francis. Sê my like asof sy van Mars is. Wat sê my nou weet dat ek in het lief vir my kar. En ik kies met banken, ik zoek een medie gemaakt, dit justice. Als in die super like die wat dan. En dan moest er gespart, eerst zoek ik aan mijn unlimited rounds. Custom-made van die super cloud. Je dag maakt van mami zo proud. Ook van mami zo proud. Ik zoek die gold in de kistje met banken. Ik zoek een medie gemaakt, dit justice. Als in die super like die wat dan. En dan moest er gespart, eerst zoek ik aan mijn unlimited rounds. Custom-made van die super cloud. Je dag maakt van mami zo proud. Ook van mami zo proud. Ik zoek die gold in de kistje.